Goedemorgen, wij zijn op Schiphol. Het is 6:30. En wij gaan naar Parijs. Wij vliegen naar Parijs zo meteen om 6:50 vliegen. En vanaf 6:10 toch kunnen we boarden. Dus we zitten hier echt al een hele tijd. Dus we gaan misschien zo nog even een rondje lopen of iets. En ik neem jullie mee deze dagen. We gaan tot en met zaterdag. En het is nu oudjaarsdag. Dus wij vieren vanavond oud en nieuw in Parijs. Wat vet leuk is. Dus daar heb ik heel erg veel zin in. En ja, ga je er gewoon mee nemen. Heb je er zin in, deel? Wij zijn aangekomen in Parijs. Dylan is heel moe. En we zijn dus aangekomen. Nu staan we al een uurtje wachten tot we met de bus gaan vertrekken. Nee, we zijn echt net een uur uit het vliegtuig. We zijn een uur uit het vliegtuig. Ik dacht dat we een uur al stonden te wachten op de bus. Oh. 26 om half, ja, over, ja, weet je, iets minder dan 3 kwartier terug uit waar die koffers op waren. Oké, nou ja. We staan nu net een uur uit het vliegtuig. We staan nu te wachten op de bus, maar er moeten meerdere mensen moeten ze opwachten. Dus nu moeten wij, moest hier blijven staan en dan komt zij zo weer terug bij ons of zo. Dus nu. Ja, top. Maar we zijn er, dus dat is het belangrijkste. Dan start je de bus 90 minuten als het goed is. Slapen. En Dylan wil alleen maar slapen, slapen, slapen. We hebben net een ontbijtje gehaald bij Marks & Spencer en. Ja. Oh, zo. Hopelijk heel snel de bus in. En dan. Als aan Dylan ligt, slaap je toch. Oh, wij hebben ons eindelijk ready gemaakt. Om überhaupt naar buiten te gaan. 3 uur later. Want Dylan heeft nog even heerlijk geslapen. Ik heb gewoon make-up gedaan, klaargemaakt. Een beetje een paar dingetjes uit de koffer gepakt en in de badkamer gezet. Nou, je weet wel hoe het riedeltje gaat. En nu zijn we op stap. Het is zulk lekker weer. Je ziet het nu niet omdat we tussen een straatje lopen. Maar de zon schijnt volop. Het is wel fris. Maar het is droog. En we zijn op zoek naar de desbestijnde bek. Gewoon om te kijken, we gaan niet gelijk iets halen. Wow, ik stik in mijn eigen slijm. Gadverdamme. Oh, hoi. Oké, maar we gaan ook gewoon even kijken of we wat winkeltjes tegenkomen hier in de buurt. Gewoon lekker lopen, stad verkennen. Dus dat zijn eigenlijk de plannen voor nu. En het is natuurlijk. Oh. Het is natuurlijk oudjaarsdag. En we hebben het echt gevoel dat we de hele dag erop hebben zitten. En het is 1 uur of zo. Ik zou van die fietsen. Oh ja! We hebben gekeken om eventueel fietsen te huren, dus die zien we nu even staan. Nou, ik erop trappen bij die. Trappen. Oké, nou ja, we gaan even lekker verder kijken. Zoeken, misschien Mackie pakken, je weet het niet. Nee, het kan. Alleen kijken. Oké. Okay. Wat een weer, oh heerlijk. We hebben net even koffie gedronken, want we hadden zo'n inkakker. Ik merk nu dat ik wel weer wat meer op. Ik dacht echt, wat doe jij? Ik schrok echt. Maar we hebben nu echt wel wat meer energie. Dus dat is lekker. Het weer is echt zo goed. We hebben net een fucking leuke Insta-foto voor mij geschoten. Ik ben heel happy met helemaal een draaimolen en een mooi gebouw. Deel. Jammer dat ik tegenlicht heb. Spoor niet. En we hebben bij Sephora wat gekocht, maar dat was niet voor ons. Dat is voor Florie. Dat was een boodschappenlijstje die we. Echt, we gaan opmerkingen hier ook langs. Dat kan echt niet. Dus dat was een boodschap die we moesten halen. En ik had heel veel dingen gezien die ik wou hebben, maar ik wil liever naar een grotere Sephora, want deze was best wel klein. En dan kan ik gelijk in één keer alles gewoon inslaan. Dat is het niet. Ik wil gewoon verder kijken. Oh, heel gezellig. Dit is een step hier op ons back van onze handbreker. Ja, dat is een optie. Als je vraagt wat Dylan zei, zullen we step huren, onze hand uitsteken op ons bek gaan? Nee. Je arm breken. Oh, je arm breken. Het is net zo gezellig. Ik sta ook wel. Arme mensen, ik weet niet of jullie het kunnen zien wat er tegen ligt, maar hoe gezellig. En er loopt een teddybeer.
Nou, zo, we zijn net zo bij Zara geweest. Dylan heeft een vet leuk bedje gekocht. Eerst dacht hij echt, nee, is hem niet. Hij heeft, nu gaat hij hem gelijk opdoen. En nu vindt hij hem helemaal leuk. Vindt hij helemaal top. Oh, deze is zo groot. Hey, we zijn in de grootste voorraad. Nou, Sas. Ja, doe je die ene die ik bedoelde waarvan ik dacht dat hier onder was. Deze is heel mooi. Oké, let's go shopping. Ik kapte jullie toen straks heel snel af, want de Sephora was er. En ik ben ook goed geslaagd. Ik heb 4 producten. En dan denk je, het is niet zo heel veel, maar het is wel prijzig. Dus dat is heel erg leuk. Ik heb ook nog een leuke broek gescoord. Ik laat het zo thuis allemaal zien. We gaan nu weer lekker rustig naar... Zo thuis? Nou, zo meteen ga ik liever naar het hotel. Ja, naar het hotel toe thuis. Voelt gewoon spontaan als thuis. Okay. Maar we moeten nog een... Nou, 20 minuten lopen of zo. Dus we doen lekker rustig aan. En dan even eten scoren. Mackie. Waarschijnlijk Mackie. Omdat het nu gewoon heel erg makkelijks is, zeg maar, voor oud en nieuw. Oké, we gaan een straatje, een heel spannend straatje. Dus, maar het is zo mooi hier. Ik ben echt helemaal, elke hoek is mooi. Alles is prachtig. Ik ben helemaal verliefd. Ik vind het echt geweldig. Dit is ook een leuk straatje, deel. Heel leuk, sneakerwinkel. Oei, naar. Oh ja, oh, te leuk dit allemaal. Oh, hoi hoi. We zijn op de hotelkamer. Oh, het is lekker knus en donker. En we hebben Mackie gehaald. Een hele spannende burger. Ik ben heel... Oh, is die voor mij? Ja, sorry. Ja, maar en nu wil ik ook een tasje om te wisten. Nu wil ik ook een slokje voor jou. Nog geen slokje. Het is een half liter, niet kijken. Jij hebt wel een half liter, ik namelijk niet. Oh. Echt niet? Kijk maar, dit is 0,47. Oh, ik heb meer. Dus. Oké, maar... We gaan dus lekker eten. Mackie gehaald. Een hele lekkere, bijzondere burger die we niet in Nederland hebben. Dus ik ben heel erg benieuwd. Ook lekker gesjoept, dus laat ik straks even zien. En we liepen echt langs een hele toffe winkel met allemaal Supreme dingen en zo. Nee, dat was heel en leuk. En Yeezys. Inderdaad, met Yeezys, Supreme en... Balenciaga, Louis Vuitton. Ja. Allemaal samenwerkingen met Nike, met Off-White en dat soort dingen. Doei. Echt heel cool. Dus we gaan nu eten doen. We zijn een paar uur verder en ik zal nog even laten zien wat ik had gekocht bij Sephora. Ja... Star Shape Tip Concealer, super chill. Ik had hem in Berlijn ook gekocht. En nu was die op. Ik was alleen vergeten de kleur te noteren die ik had gekocht in Berlijn. Want die was echt top. Maar we hebben gekeken en als het goed is, 22 en Light Neutral. Ik bid dat die goed is. En ik heb er gelijk 2 van gekocht. Dus ook nog 1 in verpakking. Omdat ik natuurlijk niet heel snel bij een Sephora in de buurt ben. En je kan Tarte Shape Tip alleen bij Sephora halen. Dus ik dacht, dan heb ik alvast een voorraadje. Nog een gok is de Fenty Beauty Foundation. Dit is de Pro Filter Soft Matte Longwear Foundation. Heel erg benieuwd. Ik heb de kleur 190 gekozen. En ik had hem op mijn kin aangebracht. En je zag eigenlijk verder helemaal geen verschil. Dus we denken dat hij gewoon goed is. Of nee, ik. Maar Dylan dacht ook wel dat hij redelijk goed was. Dus ik ga die morgen allemaal proberen. Super chill. Ik ben heel erg benieuwd. Helemaal zin in. En als laatste ook een heel mooi paletje van Huda Beauty. Dit is de voorkant. En dit is hem. Maar ik zal morgen ook even een daglicht laten zien. Want jullie ziet er nu helemaal geen kut van. Maar daar ben ik ook heel erg blij mee. Huda Nude. Nieuw nude palet. Dus ik ben helemaal happy daarmee. En ook nog een broek. Maar die ga ik deze dagen sowieso aandoen. Van de Zara. Dus die gaan jullie ook nog wel zien. En we hebben gewoon even... Nou ja, Dylan ligt nog op bed. En ik heb gewoon een zwart coltruitje aan met een jeans. En sneakers. En we gaan straks een keer richting, waar gingen we ook weer heen? Montmartre of zo, weet ik veel. Montmartre, zegt Dylan. Ja, die Sacré Cœur. Bij de Sacré Cœur. Dus dat, daar gaan we heen lopen. Het is een half uurtje lopen, dus nou ja. Dat kan. Ja, dat is wel gek. Dat kan prima. En dus nu gaan we er terug met de metro als we rijden. Want we hebben hier stakingen. Heel leuk. Er is heel veel metro's en dingen rijden niet. Wel een paar, maar eigenlijk bijna helemaal niks. Dus desnoods kijken of er een metro terug is voor de terugweg. Dus dat zijn een beetje de plannen. Dus nu gewoon rustig klaarmaken dan. Op pad, de kou in. Oh, jullie zien me waarschijnlijk niet. Of nee, een beetje. Maar wij zijn helemaal boven. Jezus, wat een... Tevens, mag ik niet zeggen, maar
Het is echt heel zwaar. Dus nu, we moeten alleen nog daar naar boven. Dus we zijn nog even mentaal aan het voorbereiden daarvoor. Het is nu 9:30 geweest. Dus ja, we moeten nog blijven wachten tot het 12:00 is. Maar het scheelt dat het niet heel koud is. Dus dan... Nee, niet heel koud, het is wel fris. Maar we zijn erop gekleed. En ook als je hier kijkt... Kijk, ik kan inzoomen. In die straat met al die lichtjes, daar liepen we net. En we zijn helemaal hierboven. Maar je hebt wel echt sick uitzicht over Parijs. Het is echt heel mooi. Dus nu mentaal voorbereiden en weer een trappen naar boven. Wij hebben een bankje gefixt. En echt super chille plek. Ja, want we kijken nu echt uit op de... Wacht, moet ik even inzoomen. Eiffeltoren. Op de camera lijkt alsof die heel ver weg is, maar voor ons is het best wel redelijk dichtbij. Maar super chill. En ook als het 12:00 is, wordt hij helemaal verlicht, want er is hier geen vuurwerk. Dat kwamen we achter, dat er helemaal geen vuurwerk was. Dus alleen dat wordt echt helemaal verlicht en dus dat is heel erg leuk. Dus eigenlijk moeten we blij zijn dat we zo op tijd zijn. Ja, eigenlijk wel inderdaad. Maar nu zitten we wel 2:00 hier. Te gaat zitten. Ja. We hebben benieuwd hoe het gaat zijn. En qua drukte ook hoe het wordt. Ja. Er wordt ook nog wel een dingetje, denk ik. Het wordt wel drukker zonder internet. Ja. Maar ik denk ook vooral daar. Ja. Op het grote plein. Ja, ik weet het niet. Ik weet het ook niet. We gaan het zien. Happy New Year! Wij zitten inmiddels alweer op bed. Het was echt heel mooi om het daar te zien. Want de Eiffeltoren was helemaal met lichtjes. En bij de... Arc de Triomphe. Arc de Triomphe was allemaal vuurwerk. Dus er was gewoon vuurwerk. En die konden we ook heel mooi zien. Dus we hadden echt heel goed uitzicht over alles eigenlijk. Dus dat was echt heel erg leuk. Het was echt killing hoe koud het was. Dus echt... Ja. Echt wel heel sick. Dus we zijn nu echt even aan het opwarmen. We gaan nog heel even gewoon... Opwarmen. Eerst ontdooien. Ontdooien en daarna opwarmen. Oké. Ik heb make-up er al lekker afgehaald. Haar nu knolt, dikke trui aan. Gaan we gewoon nog even lekker gewoon chillen en dan slapen. Het is nu 10:55. 10:55. Oh, dat hebben we best wel snel gedaan. En we hebben vandaag... Hebben we... Heel veel stappen gezet. Of heel veel kilometers. Ja, ik wil mijn kilometers zien. Kut, maar het is natuurlijk een nieuwe dag. Even kijken, waar kan ik dat zien? Oh ja. Dus die van net... Ja, dat is een nieuw jaar, dus vandaar dat het ook niet oké. We hadden iets van 15 of zo. Toen straks. Ja, we hebben 23.000 stappen gezet. Plus 4.000, 27.000. Maar er staat nu niet meer bij hoeveel kilometer het is. Oh. Nou ja, wat we toen straks keken, toen het nog voor 12:00 was, hadden we vandaag 15 kilometer gelopen. Dus dat is echt wel heel, heel chill. En het, ik weet niet, voelt ook gewoon lekker als je gewoon gaat wandelen of zo. Ja. Als je gewoon gaat lopen en het vervoer rijdt toch bijna niet. Nee, maar nu gaan we lekker chillen en we zien jullie tomorrow weer. 15,6 kilometer voor 12:00 en 2,6 na. Nou, dus dat is 18,2. Goeie afsluiter. Tot morgen. Rusten.